Steeds meer onervaren mensen op plezierboten. Goedemiddag, Rijkswaterstaat. Zo even voor een uitrusting en documentencontrole. En verder vandaag. 10e plek voor mountainbiker Milan Vader. En de Haagse ambities van Stijn van Kervink. Goedenavond. Tientallen bekeuringen dit weekend op de Grevelingen. Dat gebeurde zowel op het water als aan de oevers tijdens een grote onaangekondigde controle. Bekeuringen zijn uitgedeeld voor onder meer het varen onder invloed en het niet dragen van zwemvesten. En ook was er vaak geen dodemanskoord waarmee de boot meteen afslaat als de bestuurder overboord valt. De controle was een gezamenlijke actie van verschillende diensten, zoals politie, douane en Rijkswaterstaat. Zij zien steeds meer onervaren mensen op het water. Weet je wat het probleem is? Sinds vorig jaar niemand kan meer naar het buitenland op vakantie. En zoals hier het Grevelingenmeer, ja, het is gewoon een van de mooiste gebieden van Nederland. En je merkt gewoon alles wat maar enigszins blijft drijven is verkocht sinds vorig jaar. Heel veel mensen kopen nu voor het eerst een boot. En je merkt gewoon dat er heel veel onervarenheid op het water is. Maar steeds meer mensen gaan dus het water op omdat ze niet naar het buitenland op vakantie kunnen. Ja. Dan moet je bepaalde gevallen een gevaarbewijs hebben. Je moet daar cursussen voor volgen. Ja. Maar dat is niet altijd afdoende dus. Mensen moeten gewoon ook ervaring krijgen. Klopt. Nou ja, het probleem is voor de snelle motorvaartuigen heb je een vaarbewijs nodig. Maar neem bijvoorbeeld zeiljachten. Ja, daar heb je geen vaarbewijs voor nodig. En dan is het gewoon wel eens het probleem dat mensen redelijk onbeslagen ten ijs gaan. Goedemiddag, Rijkswaterstaat. Zo even voor een uitrusting en documentencontrole. Ja, tuurlijk, zeker. Staatsbosbeheer werkte ook mee aan de controles. Als mede-eigenaar en beheerder van de Grevelingen, een Natura 2000 gebied. We ervaren de afgelopen tijd naast heel veel publiek die van de natuur geniet, ervaren we ook dat het af en toe misgaat. En dan denk je aan vandalisme, aan honden die loslopen. En zeker in het afgelopen broedseizoen, ja, dan zie je dat dat gelijk tot schade leidt. En die controles, helpt dat om het beter te laten gaan? Ja, absoluut. Ja, we zien echt dat als we inzetten op handhaving en op toezicht, dat het daarna stukken beter gaat. En dat betekent dat ook nu aan het begin van alle zomervakanties, om het zo maar te noemen, ja, zo'n actie dat zorgt ervoor dat we hopelijk de rest van het seizoen met z'n allen kunnen genieten van een schoon en veilig Grevelingen. Weet u de maximumsnelheid op het Grevelingenmeer? Ja, 15 kilometer. Houdt u daar rekening mee? U krijgt een nieuwe waarschuwing voor uw snelheid. Volgende keer is het procesverbaal. Okay. We zijn het hele weekend hier, dus... Snelle motorboten kregen extra aandacht tijdens de controles. Die vaartuigen ja, die kunnen toch wel heel erg snel. En zeker als je het niet weet, ja, je staat te varen zonder zwemvest, geen dodemanskoord om. Als je overboord valt, ja, je vaartuig gaat gewoon verder. In het verleden op de grote rivieren daar ongelukken mee gebeurd. Helaas waren ook dodelijke slachtoffers bij de betreuren. Ook op de Westerschelde, bij Zoutelanden? Absoluut. Absoluut. Helaas ook waar dodelijke slachtoffers bij te betreuren waren. Dat is ook de reden dat die boetes zo hoog zijn. Want dit is gewoon echt gedrag wat wij echt niet willen zien op het water. Mountainbiker Milan Vader uit Middelburg is vandaag 10e geworden op de Olympische Spelen. De Middelburger werd daarmee in Tokio de beste Nederlandse mountainbiker. Na afloop reageerde Vader bij onze collega's van de NOS op zijn prestatie. Ik heb ervan genoten. Het is geen medaille geworden, dat had ik wel op gehoopt. Maar ik zei net al, voor de komende jaren heb ik weer wat huiswerk. En uiteindelijk is het proces, het spelletje om steeds beter te worden, ja, waar ik mee opsta en dat vind ik leuk. Dus ja, ik heb wat te doen de komende jaren. De stijging van het aantal coronagevallen is ook zichtbaar in de Zeeuwse ziekenhuizen ADRZ en Zorgzaam. Het aantal patiënten in deze ziekenhuizen is verdubbeld ten opzichte van de week daarvoor. Het zijn er nu 10 en dat waren er vorige week 5. Van die 10 coronapatiënten liggen er 4 op de intensive care en dat waren er vorige week maar 3. Ondanks die verdubbeling is het aantal patiënten zeker nog lager dan een tijd terug, want zo lagen er een paar maanden geleden nog tegen de 40 coronapatiënten in de Zeeuwse ziekenhuizen.
Muziekfestival Grieps in Grijpskerken staat voor 18 september op de Zeeuwse evenementenkalender. Maar het is nog onduidelijk of het nu doorgaat. Het kabinet heeft vandaag alle meerdaagse evenementen voorlopig afgelast vanwege die oplopende coronacijfers. Zodat Lowlands en Mysteryland nu definitief niet meer doorgaan. Maar Grieps is een eendaags evenement zonder camping. En daarover neemt het kabinet pas 13 augustus een besluit. De organisatie van Grieps wacht dat kabinetsbesluit af. Volgens de politie zijn er de afgelopen week in de Oosterschelde-regio opvallend veel aanhangwagens gestolen. Juist in deze periode klussen mensen veel en zetten dan hun aanhangwagen op een makkelijke plek, zodat ze de dag daarna verder kunnen. Maar als die aanhangwagens dan niet goed op slot staan, kunnen criminelen ze makkelijk meenemen, zeggen agenten. Breskes is nog niet verloren als garnalencentrum, zegt visgroothandelaar Mike de Hauk uit Breskes, die de vismijn wil gaan exploiteren. Onlangs werd bekend dat de activiteiten van de vismijn in Breskes worden overgeheveld naar Vlissingen. Al is de gemeente Sluis daar fel op tegen. De gemeente doet er alles aan om de vismijn voor Breskes te behouden. Volgens Mike de Hauk is hij al benaderd door verschillende garnalenvissers van de visafslag in Lauwersoog. En die zouden er wel oren naar hebben om naar Breskes te komen. Bij de jaarlijkse vlindertelling zijn in Zeeland ruim 4500 vlinders gezien. En daarmee zit onze provincie in de middenmoot. Deze kleurige Atalanta is één van de vlindersoorten die het vaakst is gespot. Tussen de 10.000 en 15.000 mensen deden verspreid over het hele land mee aan de vlindertelling. En die tellingen worden gebruikt om bijvoorbeeld maatregelen te nemen om vlindersoorten beter te beschermen. En naast de Atalanta was ook het klein koolwitje, werd die veel gezien in Zeeland. Het is nog ruim 200 dagen tot de gemeenteraadsverkiezingen. In Veeren gaat in maart volgend jaar een tweede lokale partij meedoen. Hart voor Veeren. Stijn van Kervink begon in 2018 als raadslid voor die andere lokale partij, DTV. Maar gaat dus nu als lijsttrekker van Hart voor Veeren de strijd aan met zijn oude partij. Ik zou wel graag ooit later in de Tweede Kamer terecht willen komen. Was getekend Stijn van Kervink, die in maart 2018 met 22 jaar als jongste raadslid in de gemeenteraad van Veeren aantrad voor de lokale partij Dorpsbelangen en Toerisme Veeren, DTV. Met een uitgesproken mening. Dat ook wel eens goed is dat er een beetje frisse wind door die gemeenteraden gaat waaien. Inmiddels heeft Van Kervink zich afgescheiden van DTV en is een eigen partij begonnen. Hart voor Veeren. Ik had dit van tevoren nooit bedacht en het was ook zeker geen ambitie. Nu achteraf gekeken, is het een goede zet geweest? Achteraf bekeken denk ik wel dat het een goede zet is geweest. En zeker omdat we een lokale partij zijn, is het gevoel van zelfstandigheid en onafhankelijkheid is erg groot. En dat is ook zeer prettig. De sfeer in de politieke arena van Veeren is op zijn zachtst gezegd gespannen. Maar ik vind het wel echt een groot schandaal hoor, want ik bedoel, dit is niet mijn fout. Voorzitter, ik zou graag bezwaar willen maken tegen de kwalificatie van de heer Van Kervink. Grof schandaal. Ik schors de vergadering 10 minuten. Kunnen we dan een beetje vrij uitpraten? Kunnen we op niveau vergaderen? Ja, zegt dit. Ik zou het zeer op prijs stellen als u meneer Lievense vraagt om zijn woorden terug te nemen. Ja, ik heb geen behoefte om hierop te reageren, want dan gaan we op deze manier verder. Hoe denk je dat dat op te lossen is, die sfeer? Ik denk sowieso wel tijd, dat er ook wel wat tijd overheen moet gaan. En dat we elkaar weer meer fysiek zullen zien. Denk ik wel dat daar een positieve bijdrage aan kan leveren. Met Hart voor Veeren gaat Stijn van Kervink de strijd aan met zijn vorige partij. Hij gelooft dat er plek is voor nog een lokale partij. Nou ja, we krijgen veel positieve commentaren inderdaad. En dat geeft wel energie en kracht om door te gaan. En dat heeft ook wel ertoe bijgedragen om te zeggen van nou ja, we gaan de stap maken om een politieke partij op te richten. De strijd in de Veerse Raad heeft zijn ambities niet aangetast. Vertegenwoordiger als bijvoorbeeld Zeeuws Kamerlid in de Tweede Kamer, dat zou uiteindelijk over een aantal jaar zou ik dat wel heel mooi vinden. Eerst deze verkiezingen maar eens winnen en zorgen dat we met Veeren een goede koers gaan varen. Het was vandaag een regenachtige dag met soms zware buien en onweer. Maar met een temperatuur van 21, 22 graden was het toch nog lekker. Helaas voor alle vakantiegangers in onze provincie blijft het de komende week regenachtig. En die heftige buien die leveren dit natte filmpje op. Een waterballet op een camping in Kolijnsplaat die Esther opstuurde naar Omroep Zeeland.
Maar af en toe zal de komende dagen toch ook de zon door de wolken komen. En dan is het met een temperatuur boven de 20 graden best aangenaam. En tot zover deze Zeeland Nu van vandaag. Straks krijgt u trouwens nog onder meer het uitgebreidere weerbericht. Meer nieuws uit Zeeland vindt u ook nog op onze site. Ik zou zeggen nog een hele fijne maandagavond en graag tot morgen.